allemaal. Ik ga een kaarttruc voor jullie doen. Je hebt daarvoor nodig deze 2 kaarten. Je hebt niks voorbereid hoor. Niks. Een rode zwart en een zwarte 2. Een rode 3 en een zwarte 3. En die stop je, kijk. Rode 3, zwarte 3. Stop je ergens in het midden. Hè? En je kan hem eruit laten schieten. Met. Dat even wat. Kijk. Wat? Oh, kaart veel. Deze. Makkelijk hè? Nu komt de uitleg. Makkelijk uitleg. Je hebt nodig deze. En deze 2. Stop je aan de zijkanten. Je hebt nodig deze 4 kaarten. De 2 rode zwarte. De 2 rode 3'en en de 2 zwarte 3'en. Alleen dan laat je zo snel zien. Kijk, een rode 3 en een zwarte 3. Ik heb gewoon een rode 3 en een zwarte 3 nodig gedaan. Dat is tegen hun. En die stond echt in het midden. Maar je moet wel dit voorbereid hebben boven en onder. En dan heb je die kaarten, die zeg je, ik heb deze kaarten, die stop je in het midden. En dan pak je alleen een stevig, die eerste en die laatste kaart. En die duwt die hele pak naar voren, nu echt in dit. Kijk, hoppa. En ik heb kaarten geel en dan heb je die. 1, 2. Ik check jullie later. Dit was GG. Gonzalo Gomez. Check it. Yo, en nog dit. Abonneer op mijn video's. En een duimpje.